Hoi. Wat denkt je nou? Wat staat daar voor een pooiertje? Maar onze pap die zei vroeger tegen mij, Wilke zei die, je moet autohandelaar worden. Want dat kunnen nog een mens bij de neus nemen. Ja, onze pap die kende je denk wel, of niet? Gus en Han. Toentje, die kende me, hè? Getrouwd met Boomspiets in Trien. Ja, want wij hadden niks vroeger toes, niks. Totaal niks. Ja, maar wij hadden zelfs nog geen eier mooi. Het enige wat we hadden, dat waren veel kinderen toes. En elk jaar moest er dan nog een gedurpt worden. Want het was, ieder jaar wordt dat raak. Want ik weet het nog goed, toen stonden we een keer samen met zijn pap en de ganse familie zo in de doopvond zo. En toen begon ik te beuken. En toen zeiden zijn pap nog tegen mij, pssst, zit nou stil jong zit, anders moet het volgend jaar niet meer mee. Ja, en toen zeiden zijn pap, je moet autohandelaar weer, zei hij. Fijn, ik dacht dat me aan de handel. Ik dacht, maar dan moet je eerst voor een vrouw zorgen, hè. Nou, ik heb een vrouw gevonden, ik ben ermee getrouwd. En toen kwam de handel, die kwam er al vrij goed. Want, na de mis ging ik naar de pastoor toe en dan zei ik tegen de pastoor, ik zeg, wat ben ik onschuldig? Ja, geef me jong, zet je wat uw vrouw weerd is. Ik doe hem in een riksdaalder in de hand. Pastoor kijkt naar mijn vrouw, kijkt naar de riksdaalder en gaat me naar de gulden terug. Ja, en toen dacht ik eerst, dan gaat me bij zo'n garage werken, bij zo'n buurnaas. Fijn, ik kwam door aan. En ik zeg, wat kan ik verdienen? Ja, zet je het eerste man 1000 gulden, zet hij. En dan de man kreeg een flink opslag. Ja, ik zeg, dan kom ik aan de mantel terug. Ja, en toen zie ik voor mezelf, Gos. En in het begin stond er helemaal een lien vuur. En nou nacht. Ja, zo kwam er bij mij een keer een klant, dat waren Jan Koplamp. Uit de Antivrieslaan. En hij stond ook bij zo'n auto zo, ik zeg, ga er maar eens even in zitten. En toen zei hij tegen mij, wat is dat, waarom ligt die losse plaat onder de zitting, zei hij. Ik zeg, dat is luxe. Allemaal luxe. Ik zeg, als de auto een keer niet duwt, dan schroeven die plaat aan de kant. En dan kunnen we aandoen zonder route te stappen. Hij loopt me zo in de auto en dan zei hij, wat zien die bandkaal? Ja, ik zeg, de vorige eigenaar, dat waren een kapper. Ik zeg, hij had hem weg moeten doen, want die kwam in de WW. Maar hij trekt goed. Met komt mijn vrouw te rennen en die roept, Wilke, kom eens gauw. Mijn auto staat te koken. Ik zeg, neem er maar eens een voorbeeld aan. Ja, een auto die moet eigenlijk hetzelfde zien als een vrouw, hè. Je moet zuinig zien in het gebroek. En een goeie bumper hebben. Goed in de lak zitten. En een kinderslot hebben. Ja, zo kan ik precies zien aan het merk auto wat voor mensen het zien. En een hondenliefhebber. Die reed meestal Honda Apport. En de vertegenwoordiger van de duivens Fiat Pinda. Ja, laatst kwam de prins Jan, die kwam nog vragen voor een auto. Die kwam vragen naar een tweedehands ambulance.
Ik zeg, kom maar eens kijken, Jan. Ik heb nog wel een paar oude zeke wagens. Maar wel met een achteruitkijkspiegel, zei hij. Ja, ik zeg, ik heb nog nooit geen spiegel gezien. Hoe mogen mijn vuur uit kunnen kijken? 2 dagen had je werk gehad om een auto te kopen. Vandaag erna kwam hij weer terug. En toen zei hij tegen mij, Wilke, zei hij, toen ik gisteren hier ben geweest, ben ik zo'n pakje papier geld verloren. Heb je dat niet gevonden? Ja, ik zeg, dat pakje niet. Maar wat het elastiekje wat erom zoet. Ja, zo kwamen we mee les aan de klant en er zit in de auto, zit je die geit mee. Wat is dat voor een? Ja, ik zeg, dan is van bestuur geweest. Dat is een automaat. Nee, zit je, ik zeg een snelle auto, zit je, een supersnelle auto. Ik zeg, daar heb ik geen mooie voor staan. Ik zeg, die wagen die is zo snel. Als je er hier om 3:30 mee wegrijdt, dan staat er om 4:15 al mee in Venlo. Oh, zit je, daar kan ik niks mee doen. Want ik zou niet weten wat ik om 4:15 in Venlo moet doen. Nee, eerlijk waar, die wagen die waren zo snel. Want hetzelfde merk auto heb ik verkocht aan een ambtenaar van de gemeente. Die moest tot 4 uur aanwezig zijn. En die wagen die was zo snel. Dat je al dik om 3 uur thuis was. Ik zeg, voor 7000 gulden kunnen we hebben. Nee, zegt hij, te duur. Ik denk dat ik met mijn nieuwe koop, zegt hij. Ik zeg, kunnen we dat dan wel permitteren? Oh, zegt hij, denk je dat kost niks? Ja, en laatst kwam de burgemeester nog bij mij. Mijn vrouw die geloofde dat niet. Weet je dat wel zeker, zegt ze, dat een burgemeester wordt? Ik zeg, ja, dat wil ik wel zeker. Hij de ketting hem dan, zegt ze. Ik zeg, nee, liep gewoon los. Ja, maar toen zei hij nog tegen mij, Wilke, zei hij, kijk eens naar mijn auto, daar heb ik niks als pech aan. Dan is het een noodlood. En de radiateur die lekt, zei hij, echt een pechauto. Ik zeg, we hebben die auto gekocht aan. Ja, zit je richting Venray. Ja, ik zeg, dan geloof ik dat het een pechauto is. Waarom dat, dan zegt hij. Ja, ik zeg, daar komt mijn vrouw ook vandaan. Ja, later vroeg je of je hem niet in kon schuilen. Ik zeg, ik moet eens kijken dat er 180.000 gelopen. Ik zeg, die wagen moet de kilometerstand terugdraaien. Dags erna waar je al terug. Ik zeg, zo'n auto, die wil ik inruilen. Oh, zegt hij, je denkt toch zeker niet dat ik gek ben? Dat ik een auto in ga ruilen, die dan met 10.000 kilometer gelopen heeft. Ja, zo moest ik les ook een keer vuur komen. Door een ontevreden klant. Toen zei de rechter tegen mij, Wilke, zei hij, dat is al een 10e keer dat ik weer zie. Ik zeg, dat is toch wel sterk, maar je waart toch elke keer. Nog altijd dezelfde gegevens, zei hij, getrouwd? Ik zeg, ja, met de vrouw. Nou, die wordt me toch kwaad, kan ik goed zeggen. Dat spreekt toch vanzelf, zei hij, iedereen is toch getrouwd met een vrouw? Ik zeg, dat moet hij wel niet te hard zeggen. Want mijn zuster, die is getrouwd met een man. Ja, zo ben ik goed in het aansmeren. En in het doorsmeren. En ik zeg altijd, zolang ik zelf nog kan schakelen, heeft mijn vrouw nog geen reservewiel nodig. Mensen, dit waren Wilke, de autohandelaar. Wilde en een keer een nieuwe wagen, bel en het komt voor elkaar. Heb een keer autopech, bel Wilke en die slept de weg. Hopelijk voelen mijn klanten zich dan tevreden en niet bezakt. Vastenavond samen Wilke vertrekt.